Nou, het lijkt het nou goed. Zolang we met dit weer houden, dan gaat het de goede kant uit. Elke dag een keer beter. Dit zijn appels die hebben we gusterooid. Nou, ze zijn nat. Er zit best wel aardig wat drek omheen, maar ja, goed blazen. Dat is kunst op het heden. Droegje? Droegje, ja. Kachels erbij. En ja, daar moest gewoon een heel soort werk van het heden. Bij de voortje kun je mooi zien hoe weer dat het is. Ze hebben de groen beweegt. Die houdt aan hoeveel water er in de groen zit. Een soort is? Een soort. En dat het dus heel weird is. Dit is gewoon drek hebben we het. Hoe lijkt het dan? Je behoorlijk lijkt het wel goed. Dus zak we het erin. En dan zie je van nou wat voor zwarte prut heb je daar. Nou, en dan maak ik deze skiën op verschillende band en dan is dit het eindresultaat. Maar het gevaar van rots in die appels hing het als het zwart van Damocles boven de bouwboeren. Alle percelen die na die regen nou rooid worden, zit eigenlijk wel rot in. Eén wat meer dan de ander, maar we hebben er wel, ja, je kun je daar maar op rekenen. Als er is slaagt om ze droog te krijgen, is dat niet heel slim. Maar nou, het kost best een hoop energie sowieso en heel veel aandacht om dit goed te houden. Je ziet de eerappels die het eerst plant, die hebben wat minder opbrengst en die het last zet, ja, die geven toch wat meer ton. Dus als er ook geen keer, dan doe ik het ervoor.